wat kan hij hier? Nou, hij gaat echt wat te hut oer. Nee, de meeste leppers moeten in haar eerste sprong toch, denk ik, een beetje wennen aan die regenwind, aan die snelheid. Beginnen wat te voorzichtig. En eigenlijk is dan de eerste sprong voordeel kwijt. Ja, we zeggen het in de vorige ronde, we shot nowhere. Blijkbaar hadden ze dan toch even wat moeite met die wien. Ik al eerder een beetje lezengang, want de vlagen die hongen eerst volle strakker aan de lijn en aan PL hier als nou op dit moment. Maar ze hadden blijkbaar nog last van. Nou, hier een hele aardige sprong voor u van Fabienne Overbeek. Overbeek, CCO, Overbeek, ja, Fabienne Overbeek, het zuske van Indië. Zij komt hier, hoe dat baltje wat je leidt. De eerste sprong wordt nota bij de vrouwen stiert op naam van Demi Groothedde, 14:28. Ja, dat is een lietse meter minder 4 als Bigelix Femke Rispers bij de Famkes. Die leert de 15-0 zo'n en dat is op deze kans nog altijd de eerste aanstaan. En dan krijgen we dadelijk een interessante deelnemer namens Friesland bij de vrouwen, Anne-Jet Leijenaar. Want dat is exact 10 jaar geleden dat zij voor het laatst Nederlands kampioen weer. Toen werd de Famke van 16 jaar. Zij werd toen de eerste vrouw, Famke, die het op een NK oer de 16 meter liep. Dus 16 meter 6. Dat kwam toen net Sabot niet nice, maar dat had er alles mee te krijgen dat het in Jaarsveld weer. En dat in Bart Helmholt voor het eerst oer de 21 meter sprong. Op de eerste batten nemen wij even mee Wouter van Midden. Nou, matig begin voor hem. Hij kent vol verder. Maar die Anne-Jet Leijenaar, die is dus dit hier weer begonnen te liepen. Had een persoonlijk record staan van 16:28 en haar grote doel is om dat te verbreken. Junior, Witsenauta, wat kan die eens letten? Een jongen die het grillig lept, die het 4 leppen kent, die het een PR had van oer de 90 meter. En op papier dus eigenlijk een medaillekandidaat is. Maar hier wat te 4 uit koers gaat. Ja, nou, die Witsenauto die het eigenlijk wat leuk op mezelf hier bij het FK. Omdat het gewoon zo goed net meer rent. In de eerste helft van het seizoen weer er altijd onverslaanbaar. En de laatste weekend rent het gewoon wat minder lekker, zei het zelf. Dan zie je dat er Joert die voor hem toch wel vinden kan. Want hij is natuurlijk op papier wel een jongen die het echt meidwaan kan. Als stekt Reinier Overbeek er wel 4 bob uit, maar die 21 meter 38. Dat shock hem nog net waan. Maar in ieder geval goed meidwaan. En waar Sjenletter en wat er wettertij in staat is, dat zo mooi wijze Joert. Nou, in potentie is hij absoluut medaillekandidaat. En als het nog zilver wordt of brons, dat maakt hij zelf dan uit. Maar wij concentreren ons op deze jonge dames. 26 hier. Had één doel. Dit hier nog een IPR hebben en dat moet dus Joert gebeuren. Wat kan Anne-Jet Leijenaar op dit NK? Kan ze die pols voor het Westel klimmen? Nou, daar gaat ze, hè? Daar gaat ze voort al. Ze gaat er wel een eind uit koers. Maar jongen, maar ze zien hoe heeg ze al ziet. En wat is het jammer dat dit Sabriek heeft. Want oh Gerrit, als dit er nog terug is. Ja, dat is juist de reactie. Zij zeggen het, zij viel dit weer wel de manier waarop het moest. Anne-Jet, ze komt hierheen. Die zeggen die krijgt springen. Loek deze sprong is er heel terug. Ja, dan ben je toch wel een PR geweest, hè? Wat verdikkie, man. Want ik zit er wel lekker in, man. Ja. Nou, toen wist wij er nog steen, man. Ik zou zeggen, hou dit gevoel beet. Hetzelfde plakje, naast nog maar een keer muziekje. Zo'n succes. Jongen, Anne-Jet Leijenaar. Nou, wat dit de trend wordt, dan kunnen wij wat verwachten hier. Dan haast naar een titel tapraad, Freek. Dus wat dat betreft, dan begint ze mooi, succes. Ja, super begin. Helaas uit koers, maar jongen, wat ziet daar weer een dreiging in. Ja, en dat willen we natuurlijk graag zien. Dat soort sprong. Rian Baas, ik zijn jongen die het heel 4 ken, maar ik die het heel naar beneden geleerd bij de insprong. Ja. En dan red je het net in dit geweld van die topklossers. Dat is toch een protte. Dat gelukkig is het wat minder worden in de rest van het seizoen. Maar men zet de stok 4, springt er dan leeg in. En dan is het wel blijkbaar moeilijk om die stok goed vast te pakken, Freek.
Ja, de zweeffase naar de stok is zakrut. En daar zit vaak de grote kans om het mispakken in. Nou, deze junior gaat duidelijk gewoon te vlug oer. Dan wordt die stok natuurlijk ook breder. Hè? Dan springst er leger in en dan is die stok dikker daar. Dan hast je een grote vaart om die dan zo vast te houden. Dat zal ik gewoon moeilijker wezen. Ja, maar het is vooral dat je de controle kwijtraakt. Bart Helmond zei dan, of dat zei Jacco de Groot eigenlijk ook. In ieder geval, als je de stok goed had, dan ben je de baas over de stok. En in het andere geval, dan bepaalt die stok wat hij met jou doet. En daar zitten nog te volle jongens om te hikken. En daarom gaat het nog heel vaak mis. En daarom is een 21 meter sprong extra bijzonder. Want er moet een hele product goed gaan. Nou, bij de vrouwen komen we bij een van de Hollandse favorieten. En dat is Wendy Helmes. Die is in het verleden ook wel eens Nederlands kampioen geweest. Had een PR van 1680 maar liefst. En is dus ook medaillekandidaat. Wat kan Wendy Helmes in haar allereerste sprong? Dit zocht de prima uit, hè? Ja, dit let voor even zien wat ze hier voorkomt. In 2006 was de tweede en al die tussenliggende jaren zat ze ook in de top. Wie is alles Nederlands kampioen? Ja, wie je krijgt, dat is een mooi schoftlien. Maar ze staat vaak op het podium. Altijd een beetje in het skaat van Dimfy, baas van Rooyen. En ik van Marit van der Walven zelfs. Maar vlak ze net uit. Want hier had ze mij afstaan, de vierste afstaan ontnota. Ja, springt hij voor een meter verder, denk ik, haast dan de afstand, vierste afstand ontnota. We moeten even afwachten hoe vier het nou correct is. 15 meter 35. Nou, inderdaad, haast een meter verder dan de 1442 die we tot nota als vierste afstand staan hier. En ik vierde nou dus als Femke Rispers bij de Famkes. Maar goed, dat weer te verwacht zien. Maar Wendy Helmes had de wedstrijd hier in Brussel bij de vrouwen. Wij zogen naar Erwin Timmerarens. En ook die gaat te vlug hoor, hè? En opmerkelijk genoeg moeten dus de Hollanders hier op Zegveld ook bot wennen onder de omstandigheden blijkbaar. Ja, ik vind het moeilijk in te schatten, mag ik eerlijk zeggen. Want je zag een aantal fantastische sprongen. Je zag een protodrieging en tegelijkertijd en hoop dat de meesten niet vlug hoor. En de eerste is weer een, die stiert haast heel stil. Maar helaas wat uit koers, werd toch had de afstand toch wat minder wordt. Te verbeteren. En hier gaat hij dan wat uit de koers. Daniel Kluistra weer dat. Maar hij weet ook wat hier de mogelijkheden zijn. Volgens mij won hij won niet de 2 wedstrijden hier, of de 3 wedstrijden. Dat was Wijnand van Immen. Ja, Daniel Kluister is ook zijn jongen die dit hier in Burgum 4 boven hemzelf uitleepte. 19 meter 24 noteerde daar een dik persoonlijk record. En daarmee in een van de outsiders one is voor die juniorentitel. Of in elk geval voor eremetaal achter Reinier Overbeek. Het is toevalligerwijs haar 400ste wedstrijd. Won al de NFM 5-voudig Nederlands kampioen bij de dames en ook vorig jaar in Brussel. Nou, bij de vrouwen staat natuurlijk de kopvrouwkleer van de Hollanders. Dimfy, baas van Rooyen. Meervoudig Nederlands kampioen. Een persoonlijk record van Santje 50. En wat kan die, Charlotte? Ja, die begeert echt heel geweldig. En die gaat oer het baltje heen. En die keert dus voort naar de 16 meter grens staan. En had een sterk begin, Gerrit. Ja, flink uit koers en dan toch nog duidelijk hoe het baltje heen springen. Wat voor een Jet Leijenaar uiteindelijk leidde tot boetende sector. Dus dan wordt het net met een yield voor Han. Dit wordt womjetten. En inderdaad, het Silsa Roen die 16 meter wijzen. Hadden we ervan uitgegaan dat het eerste baltje op 15 meter 34 leidt. Attentie voor de man in de Frieske trui. Tewes Hopma, de man die het vliegen hier toch dat er zijn laatste seizoen leeft. Hier toch nog maar een ierke teruggang is. En wat een resultaten hellen er daar. Al 5 keer oer de 21 meter. En een WM won. En wat kan hij op dit NK? Een rare dribbel. Ja, hij kwam totaal verkeerd uit bij die stok. Litte sprong ik rennen. Schrok misschien van een snelheid, maar die dribbel die had er oors nooit. En het leek het wel.
dat hij volle hudder gong als dat er zelf dacht. Ja, dit zag er heel vreemd uit. Dit zou je normaal eigenlijk nooit. Het weer zuiver als remmen er al helemaal uit zijn ritme wij. Ja, dan kan er natuurlijk nooit een sprong volgen. Ik hoop net dat dat gevolgen had voor de rest van de wedstrijd. Nou, het is net een lekker begin in elk geval. Nou weet ik wel, hij is 34 jaar, hij is misschien wel de meest geroutineerde springer. Hier is de man die het alles kan, Reinier Overbeek. En die liet even zien waarom hij de favoriet is, want mij voorzien aan een hele matige sprong, vies te vlug hoor. Waait er over het balsje heen. Hij houdt hem 7 nog in. Ja, dit zei het alles, Freek, dit zei het alles. Ik bedoel, het feit dat hij mij zo'n matige sprong voeten dadelijk over de vierste afstand heen hebt, ja, dat zei het alles over de potentie van deze jongen. Dus daar kunnen we nog heel wat van mij beleven vanmiddag. Ja, dat balsje zou dan lezen op Santje 20 van Jesper Demmer. De Friese kampioen. Wils wij melden kennen dat Dimfie Baas van Rooyen 16 meter 12 noteert. En dat is voorlopig de te klapje afstand bij de vrouwen. Ja, dat ben normaal wij toch serieus afstand. Zodra je over de 16 meter gaat en dan weet je van, dan kan je eventueel mij springen om een titel. We weten net hoe dat krijg je leidt. We weten dat het Nederlands record op 18 meter nieuwtje leidt en dat leidt nog aanmerkelijk verder. Maar 16 meter is vanzelf een prachtig mooie start. Hoe keert Marit van der Wal mij de druk om? De vrouw die vliegen hier het hele hier revalideren moest. Een nieuwe cruisebaan in de knibbel kregen nadat ze die kwijtrekken weer bij een ski-ongemak. Dit hier weer voorzichtig uiteenzetten. Al 2 keer een nieuw Nederlands vrouwensrecord noteerde. Santje 89 en 18 meter nieuwtje maar liefst. Wat kent zij op dit NK? Marit van der Wal. Eerste sprong. Get vlug oer. Nee. Weet dat de stok een heel stuk verder kan. Niks van de hand zelfs. Het is even proberen. Zij liept hier echt nooit. In Zegveld. Mat even een tasje wat je mogelijk is. Maar zij weet dat er nog een enorme marge zit in het polszetten. Want dit kan een heel eind verder nog. Ja, inmiddels maar weer even melden. Ik denk dat Reinier Overbeek maar die waardeloos voor hem uit via de sprong naar 18 meter 89 springt. Jaco de Groot, ierpunt. Ek mij een faciliteit matige sprong. De man die hier op deze accommodatie ooit 22 meter 21 liepte, begint rustig aan zijn NK. Nou ja, had ik nog minimaal 2 sprongen te gaan. Is de man in vorm vanzelfs. Maar hij is maar een mens. En het wil net zeggen dat het elke wedstrijd zomaar even slaagt. Gelukkig net. Maar het is natuurlijk wel een jongen die het wonderen kent, maar de wonderen dingen doen kent mij een stok. Als er wat een koers giert, hij is degene die hem inderdaad soms helemaal rucht loeken kan, hoe die de punt loeken kan. En een fenomeen in de stok. Maar ja, die eerste sprong van hem wie nog net wat wezen had. Ja, valt op dat het de Hollandse... Dat betekent dat wij uit het tweede blok alle deelnemers 1 keer in actie zien hebben. En dat wij beginnen met de tweede ronde in deze groep. Bij de vrouwen staat Boukje de Boer, maar op de middelste batten staat alweer klaar Jesper Demmer. De kersverse Friese juniorenkampioen, heel verrassend. En die staat nog steeds keurig op een tweede plak in het tussenstand. En daar staat er stil. Oh, en wat is het dan jammer dat er zo scheef gaat, want hij komt haast voor de vrouwensbaten uit. Jongen, als dit rechttergang weer, maar ja, Maar wat een dreiging weer. Fantastisch om te zien, maar dus ik net een jongen die dan aan de stok hing. Hij mat mij de stok mee en springt inderdaad een verschrikkelijk aan het koers. Dat hoeft hij ook nog even winnen. Reinier Overbeek aan de leiding. Wel opvallend, Freek, toch ik wel in die eerste ronde dat er eigenlijk bij de senioren nog net iemand bij zit die het potten brekken kan. Het moet al wel in de tweede en de derde ronde gebeuren. Op dit moment, alle afstanden bij elkaar optelt, is het alleen nog Nat Brandsma die het mij zien 19 meter 72 en gooi toch naar de finale plak. En dan ik nog mijn derde plak. Dus de toppers had in de eerste ronde nog net zien litten. Nee. Jaco de Groot komt uit 32, staat voorlopig vierde.
En alle andere finalisten op dit stuit zitten nog uit de eerste groep bij. En dat is natuurlijk opmerkelijk. Al mag ik erbij zeggen dat ik die pas in hun tweede en derde sprong verder kan. Ja. Boukje de Boer voor haar tweede sprong. En die gaat nou aardig rechteruit. Kan nog wat klimslagjes pakken. Maar komt roem achter die line. Ja, en dit zal dan geen topafstand worden. Ja, zij profiteert er dus eigenlijk van dat Sigrid Bokma net opname is in de selectie. Vanwege te min afstand in de nijcompetitie. Want oors zie je Sigrid Bokma in dit groep meis leert. Ja, jammer vanzelf dat hij er net bij is. Maar goed, je kent... Naar Bronsma. Wat doet naar Bronsma? Die komt heel heeg. Oh, Jonkje! Oh, die gript helemaal mis in dat topje. En die verjet je om een 21 meter sprongdel te zetten. Want dit kost hem de kop in deze sprong. Hè? Ja, en dit scheelt echt een enorm aan in de afstand. Maar wat een vreemde beweging, Freek. Hij pakt zei al gewoon naar mis. beneden Ja. waar die del komen woe ergens en verjet om de haan eerst om het topje te doen. Nou dit, ik hoop net dat dit van hem grote consequenties krijgt. Want dit hier 4 en 4 uit de eerste sprong was, hoor. Ja, dit weer waarschijnlijk een 21 meter Ja. sprong was. Hij ziet het helemaal bovenin. Hoe er wel in hem maar uit te drukken. En drukt het gewoon jonken. Hij mist de Maar start. 2 handen mis. Koen nog correct corrigeren. En dan zullen wij naar Minne Smit, naar de middelste batter die het in tweede sprong de mist ingeën zocht. De eerste sprong leider haast de wetter, maar Ian Haan nog een stok. En nu 4 uit koers. Nee, Minne Smit die liet alles omkomen op de tweede sprong. Hopelijk komt er voor hen een herkansing. Maar jongens, wat liet Naart Bronsma het je lezen in deze sprong. Zo kunnen zien. Hij hier de hele wedstrijd op een kop zetten. Ja, dit hier, gewoon, hij hier gewoon verschrikkelijk 4 springen kennen. Het weer zuiver de ideale sprong, rechttoer, helemaal naar dat topje daar aanzetten en dan denk je, ja, daar komt zo'n sprong aan. Ja, dan gebeurt dat, ja, onverklaarbaar, we zullen hem laten vrezen. Dan zeg ik van, dan moet ik zo pas springen. Maar goed, dat kan hier natuurlijk ook. Nou ja, hij weet nou in elk geval wel waar de stok staan had. Zegt dan ook niet altijd wat. Hè, dat je denkt, Al is ja, dat natuurlijk een schrale troost. Dan wordt het lastig om eraan voorbij te gaan. Dat is natuurlijk wel mogelijk hier. Ik zie ook geen afstand van hem. Ja, zo'n accommodatie. Demi Groothedde begon goed aan de wedstrijd, maar weet dit niet... Demi Groothedde, die keert te wetter in het tweede sprong. En daar is ook alweer de sprong van Thomas van Midden. En ook die keert de mist in, maar dan op een hele andere manier. En dan gaan we kijken op de middelste schans naar Bas van Leeuwen.
Leeuwen, die hier een dikke 17 meter neerzet. Dat denk ik ook, ja. De tweede plek in de wedstrijd. Nou, we hadden correct even uitlijn. En vanzelfs gebeurt er dan altijd wat. Want wij hier een Wietse Nauta krijgt bij de junioren. En die hier een behoorlijke verbetering in zijn sprong. We wachten nog even op de exacte afstand. Maar hij meldt hem in elk geval. Centimeter 73. Centimeter 73 is mijn stip, de nummer 2 in de juniorengroep. En hij docht dus weer mee. Ja, gelukkig voor hem. Is er een beetje in stand verplicht, maar het is natuurlijk Wolfsaf van het mat wel even gebeuren. En als je even een wat minder periode gaat, dan brengt hem dit wel dicht bij de finale in ieder geval. Een mooi tweede plak op dit moment. Interessante ontwikkelingen, want wat zal deze Anne-Jet Leyenaar doen in haar tweede sprong? Ze zijn eens correct al, ik weet nou precies waar de polstok staan moet. Ik weet precies waar er ongeveer stil staat. Nou nog even een beziekje om hem recht toe te krijgen, want wat ziet ze heeg in die polstok. En wat hier er op het boord kwam als ze recht teruggang weer. Ze zei zelf, ik denk een nieuw persoonlijk record. Dat zou betekenen dat ze dan verder west weer als 16:28. En dan hier ze gewoon kopperenster west. Maar goed, daar heb je weer niks voor. We dreigen nou wel weer meerdere springers tegelijk te krijgen. Maar wij blijven lekker bij Anne-Jet Leyenaar. Want dat is uw favoriet. En Anne-Jet Leyenaar die gaat nou helemaal de mist in. En dat is bijzonder spietig. Ja, en dan heb je dus dat op hetzelfde moment de Hollanders ook menen dat ze springen matten. En dan missen we dus de eerste sprong van de wedstrijd. Ja, want zij is het, want die gaat dik over het baltje heen en werd die onnotelijkt tinken wel om. Rian Baas. Het baltje wat een notersprong is terug de tweede groep en net door de eerste groep. Dus het is nog wel even de vraag hoe vier dat het correct is. Tot nota de eerste sprong van de wedstrijd 20 meter en 48. Op de middelste bad Wijnand van Ingen. En eigenlijk die gaat richting die baltjes. Daar lezen 2 baltjes, één van de jongens en één van de junioren. Maar daar zit nog wel een stukje verschil in. Maar ja, voor Anne-Jet Leyenaar een dikke teleurstelling natuurlijk, want die tweede sprong gewoon complete mist in. En op de eerste secondes. Kijk eens aan, 21 meter, Ja. 27. 21 meter 27 voor Rian Baas. Dat is vlak onder zijn persoonlijk record van 21:38. En dat ben de afstand die we hier verwachten. Ja, dat hier natuurlijk aan strakjes ook op boordsteermaten bij Naart Bronsma. Ja, Die vergreemd hem. en dat hier meer op het bord kan vreken als 21 meter 27. Want dit is natuurlijk ik net verder van een ideale sprong. Maar ja, 21 meter 27, dat stiert als een hoes. En dan ben je wel onwis maar dat je gewoon een kampioenschap meedoen. Ja, dat waar ik wilde zeggen. De eerste finalist is definitief bekend. Dat is Rian Baas met die 21 meter 27. Een baas afstand. Ja, en dan kon je in het verleden samen Nederlands kampioen worden. Ja, maar gemaakt zelfs. Maar Joert weet ik het nog net. Wat dat nog niet ben ik wel benijd. We gaan natuurlijk bij het Fries kampioenschap een prachtige wedstrijd jongen. Werd iedere keer verder en verder lept waard en de strijd alleen maar naar de apotheosegang. Zodat je Joert ik weer gebeuren. Het zo mooi was. Erwin Timmer-Arends staat klaar bij de topklassers. Maar ook op de oren bij de batten staan natuurlijk weer kandidaten klaar. Maar wij volgen denk ik Erwin Timmer-Arends. De man die het ook alles 21:33 noteerde. Dus in potentie ook een topper is. Wat kan Wendy Helmers? Hier op de voorgrond. Ja, ook een aardige sprong. En Erwin Timmer-Arends gaat de vlug hoor. Nee. Ik heb nog net weer een meidje. Een beetje verder dan zijn eerste poging, maar net genoeg om in de buurt te komen van de finalist. Dat moet die derde sprong worden, Erwin. Ja, terwijl zijn vrouw vast en zeker toekijkt voor het eerst. Ja, vorig jaar was het nog zijn vriendin. En
Nou, Daniel Kluistra dan. Wat kan hij nog? Ja, op de middelste batter. De outsider bij de junioren, Daniel Kluistra, die kan soms samen maar uit de slof zitten. En wat doet hij hier, hè? Daniel Kluistra, daar komt die jongen, hè? Sure, jongen, daar redden we. Een uitstekende sprong van die Daniel Kluistra, die echt zo nou en dan uit de slof springt en hem hier in die top draaien leert. Ja, net hier zo 4 achter Reinier Overbeek zal ik het. Dat scheelt een 20, 25 centimeter. We zullen eens even afwachten. Reinier Overbeek. Nee, dat zou eigenlijk voor de wedstrijd wel beter zijn geweest. Ja. He, dat was dus Fries ook net al. Als je nou eens een keer zelf verder springt daar Reinier, wat doet hij Niels dan? bij de senioren. Santje meter 51, zag ik staan. 19 meter 48. Nog daar voor hem. En die 49 is wel op dit moment de 5e plaats in de wedstrijd voor Erwin Timmerarens. Dus dat wel. Bij senioren trouwens maakt het tevens Hopma hem weer clear. En ik hoop je dat die zeer rare eerste sprong wat verwerken had. Want dat liep er nergens op. Maar zijn vreemde dribbel en hij kon eigenlijk net hier in de stok springen. Kwam nog wel aan de andere kant. Maar dat hij mij springen neer te krijgen. Ik hoop dat dat u te hollen gaat en dat er zien verste vorm die er natuurlijk de laatste man iedere keer hier, dat er die weer vindt. Ja, wil ze nog melden kennen dat Daniel Kluistra, Santje 51, dat hij daarmee op het derde plak komt. Dus bij de draaien finalisten zit op dit moment. Achter Wietsenauta en Nee, natuurlijk 18 zondag Freek. Oh. Het is 18 meter zondag Zetterdel. Dat is 18 centimeter minder dan Reinier Overbeek. En daar is tevens Hopma. Nou, die is aardig beter. Maar net genoeg om de finalisten in een war te meiden. Nee, tevens Hopma die zal alles op alles zetten moeten om hem überhaupt te plaatsen voor de finale. Nou had er daaronder vind ik mij, want dat die er op het FK ik pas, in zijn derde sprong. Toen kwam hij zelfs onder leiding. En hier is Dimfie baas van Rooyen en die gaat nou uit koers. Dat zocht ze zelf weg, let maar rennen. Ze blijft natuurlijk de koprenner met die mooie 16 meter sprong. 16 meter tolven. Maar er komt in deze ronde niks bij. Ja, die Daniel Kluister met zijn 18 meter zondag, die zet er toch echt een mooie sprongdel. Maar die 18 centimeter achter Reinier Overbeek. En dan maakt het er toch wel serieus kans ik op een finale. Denk ik dat in Reinier Overbeek, zijn tweede sprong. En dit liep het een stuk beter. Oh, die maakt het echt een onbegrijpelijke misslag. Wat is dat toch met die toppers, jongen. Ze gaan achter elkaar de mist in en ze hebben in gedachten al een geweldige uitspraak. Sprong in een holle, maar hij verknoeit hem echt helemaal. Ik kan net verklaren, het liep het krek van dat ze al zitten te zien van daar komt die sprong hoor. Dat ze een soort nonchalance komen en dan eigenlijk die laatste slag net meisje. Oors kan ik het net zien. Dit weer echt richting dikke 20, misschien wel 21 gang. Ja, hij weer zeker zwier hoe die sprong van 1889 gang. De drie inderdaad een dikke 20 meter sprong en dan gebeurt dit. Onverklaarbaar. En dat blijft dus nu nog even uit. Tevens Hopma komt tot 19 meter 19. Njontje meter njontje voor Tevens Hopma in de tweede sprong. Dat is voorlopig een 9e plak. Net eens in de buurt dus van de finalisten. Hij liet het echt aankomen op zijn derde sprong. Ja, en op die batter daar achter hem stier dus kleer Jacco de Groot. En dat is de man die hier het kansrecord had. 22 meter 21. Ja, mensen werkelijk weer net voor mogelijk houden. Dat is hier eerlijk door Jacco de Groot. Maar goed, Jacco moet hem gewoon nog in de finale springen. En voorlopig ligt het dat er nog net op. Dus we zijn benieuwd naar die tweede sprong van hem. De beste afstand in Friesland ooit heeft gesprongen. Maar dat betekent ook dat als hij dan acrobatieken heeft, dat het qua behendigheid goed zit. Dat hij de Wat kan Jacco de Groot in zijn tweede rondesprong? Dit liep het al beter, maar het gaat nog steeds een beetje vlug. En hij kan dan de stok net uitklimmen. Nee, hij maakt het hem zelf net makkelijk, joh. Nee, hij liet het ik op die laatste sprong aankomen. Want als we nou eens even zeggen en hij werd het baltje leidt, ja, dan is het mezelf zeer de vraag wat er nou al in de finale springt op dit moment. En wij zijn vanzelfs heel benieuwd wat deze vrouw voor u in petto had. Marit van der Wal.
De nationaal recordhouder bij de vrouwen. Die het dus in de eerste ronde een sprongje hier van 3,50 meter. En dat is beneden haar staan. Ook bijvoorbeeld in 1985 van Nart Brandsma. Jazeker, dat doet hij Kan ook, ja, Marit ook zich 10 meter. verbeteren in de tweede sprong. Insprong zocht er aardig uit. Maar ze keert nog steeds wat vlug hoor. Oeh, en die valt er extra vreemd uit. Wat is er toch onder hand met iedereen hier? Wat uit de stok. Ook Hè, weer, dat een Nart valt wat dat denk ik. Maar echt die hier een misgreep in de laatste slag. Ja, en zij komt ik wat ongelukkig te lang. Zij valt echt op haar gezicht. En had er ik last van. Ze had zich ze had zo aan in de eigen waarschijnlijk en vreeg het om een handdoek om daar wat aan te doen. Ja, onverklaarbaar ik weer. Ik werd een mistaasten en uit de stok vallen. We moeten overigens natuurlijk wel even melden tussendoor dat Jacco de Groot wel een 20 meter en 16 springt. En daarmee hem wel op dit moment pleest voor de finale in het rijtje van de springers die daar rond nota jocht op haar. Nou, dat is dan toch de klasse van zo'n jongen die met een schijnbaar heel misleren sprong toch nog over de 20 meter komt, want dat ken hij. Hij staat voorlopig op het 4e plak Ja, en dan staat hij dus gewoon op de wip. dat is die. Maar een dikke 20 meter sprong. Ja, het is natuurlijk wel zo dat in de finale nog 6 meisjes meedoen aan mij. Dus wat dat betreft zit er wel wat marge op. We moeten er eerst nog een aantal nog in gaan. Ik hier het eigenlijk net toch, maar toch nog die 20 meter sectie van Jacco. Ik vind het knap, maar ze zijn toch min of meer misleren sprong. En dat brengt dus bij de derde ronde. En dus beginnen we bij de junioren weer met Jesper Demmer. En als hij de stok nou eens een keer joch terug krijgt. En dat doet hij nou. En die komt een heel lijn verder nou. En dan wordt die afstand van Witsenauto misschien weer gevaarlijk. Die Santje 73 die het op dit stuit treden leidt. En dan liet de Jesper Demmer hem toch schijnen. Wat denk jij, Wim? Wat natuurlijk nog spannend wordt, Freek, is dat Marit met die rare sprong van haar, maar één sprong oer had om in die finale te komen. En de dame met dat fantastische Nederlandse record van 18 meter jongetje, die had maar één sprong om haar in de finale te springen van het Nederlands kampioenschap. Ja, laten we de handen op elkaar. Jesper Demmer. Ja, mooi. Jesper Demmer die verbetert zijn eigen PR. Komt op 18 uur en het weer 18-14. Ook het goed. Ja. 18-16 mag ik zeggen, 12 centimeter verder. En hier gaat naar Brandsma. Oeh, jonkje, en die gaat helemaal uit koers. Jongen. Naar Brandsma met die jongetje 22 staat hij nog 5e. Nog krek bij de finalisten, maar wordt dat dan een hele dure mister voor hem in die 12e sprong. Boukje de Boer. Nee, die is klaar hier. Maar dan dreigen je toch een paar hele grote verrassingen hun om te dringen, Buus. Want waar je dit toch? Ja, want Nat Brandsma en Marit van der Wal, dat zijn twee die gewoon nog net verzekeren binnen. Nat stiert er nog bij, maar is de vraag of dat genoeg is met zijn dikke jongetje. En Marit had daar gewoon nog net een fatsoenlijke afstand staan. Dus die had er nog maar in je sprong oer. Beide toch heel onzeker nog. Ja, dan wordt een wedstrijd op een vreemde manier toch heel spannend. Maar meer in de zin van waar dochter überhaupt mij om die finale namens Friesland. Want dit is toch een paar echte troeven. Ja, maar Tevens natuurlijk net vierde die het nou gewoon ik net in de finale zitten. Normaal waar ik min of meer een zekerheidje. Maar als je in die jochende plak helemaal nog net ik nog maar in je sprong hoor. Een cruciale ronde voor wat de Frieslanders, de Friesen betreft. Deze derde ronde hier in Holland, in Zegveld, werd de Hollanders haar nota prima snelheden. Maar werd de Friesen nog wel wat terrein te winnen had. Jesper Demmer had hem heel goed revancheerd daar in die juniorengroep. Springt een persoonlijk record van 18-16 en gaat daarmee als derde richting finale op dit stuit. Maar er komen nog zo'n leppers. En daar zagen we Minnesmit met zijn beste afsprong op dit NK, maar belangen net genoeg voor de finale. Dus Minnesmit is clear.
de helft van de wedstrijden in Holland. Ja, en datzelfde natuurlijk. Wij nemen gaan het eerst. Maar Anne-Jet Leijenaar, echt nog helemaal geen finale. Die had nog het eerst naast ons staan. Nee. Het is al wel een beetje ervaren. Nee, een merkwaardige titelstrijd. Had je dit van tevoren zijn hier, dan heen we uitlaken, maar het gebeurt gewoon. Nou, Thomas van Midden. Thomas van Midden en die gaat nou behoorlijk wat verder. Toch echt nog een stuk uit koers. Wat een aparte sprong, want eigenlijk komt het er min in, zo zeggen ze. Het begin van de sprong ligt het nergens op. Maar omdat die stok redelijk starig hoog is, krijgt er nog tijd om te klimmen. En komt er nog redelijk 4. Demi Grootherde. Kan die er nog wat bijheljen? Nee, dat zit er in deze sprong echt net in. Zij steert mij 4,28 meter gewoon op het 6e plak bij de vrouwen. Dat zei echt wat door het niveau. Ja, en dat maken we natuurlijk wel even meenemen. Bij de senioren 6 in de finale, maar bij al die andere categorieën 3. Dus je moet echt wel in die top 3 springen, anders dan ben je gezien. En Thomas van Midden, oei, hij redt het net niet. 19 meter 81. Joontje 81. En daarmee redt hij dus net niet in finale. Vorig jaar wist hij dat wel te halen. Sprong je een meter verder, 20 meter. Nou, Nart Bronsma zijn tweede aanstaan is intussen op het boord verschenen. Dat weer Joontje 85. Zijn eerste sprong weer Joontje 72. Ja, en daar zit Nart natuurlijk nou op dit moment altijd nog mee in de finale. Dat staat er op dit moment nog op een 5e plak. Dus hij kent nog mij naar die finale. Nee, bijzondere ontwikkeling hier in Zegveld. Met favorieten 3 hier te sneuvelen en oren mensen de wedstrijd van hun leven springen. Ja, en met de omstandigheden, Freek, had ik er nog om me heen gezocht. Denk ik van nou haast ideaal binnen, want die Hudde Wien die van het begin van de medie die haar wel net meer. Nog altijd wel een beetje in de reg, liets beetje schreef, maar dat had ik al net voor. Dus je soms is het voor Liepen ideaal om nou de goede afstand del te zetten, want je hoeft net zo met de elementen rekening te houden. Timon de Haai. Nee. Oh nee, dit is Bas van Leeuw. Nou, die perst er toch nog een behoorlijk sprongje uit. Santje 31 hier er staan. Daar gaat die aardig wel heen en nou, maar... Nou ja, komt hij tot die 18 meter section, hè? Dat is op dit moment dus de afstand niet... Dat helpt er net. Dat denk ik net. Lisanne Schild. Die is dwaande mij een aardige wedstrijd, maar verbetert haar net. En zit dus in de wachtkamer, want die is nog altijd treden. Met die 14,76. Dat is dus de afstand waar Anne-Jet Leijenaar en Marit van der Wal hun op rechts zien. Jan Teerdenauta. Zijn laatste kans. Jan Teerdenauta. Ik vrees dat er te min had. Ja. Komt er net onder. Dit is geen jongetje 84. En dat betekent dat Jan Teerdenauta clear is in Zegveld. Ja, dat zal echt voor hem toch een teleurstelling wezen. Want hij hier een prima seizoen als debutant topklosser. Pakte ik een protte prijzen. Had een skoft in de Friese trui hebt in het begin. Maar het einde van het seizoen is krijgt wat te lang voor hem. Kun je zeggen als hij Bas van Leeuwen heet. Zo ver heb ik de hele zomer nog niet gesprongen, dus ik ben niet ontevreden. De afstand van Lisanne Schild. Bas van Leeuwen krijgt bij de junioren kwam nog tot centimeter meter 98. Nou, dat is toch maar 18 centimeter te min. Ja, of zie je die alsnog in de finale zitten? Hij hier een hele knappe sprong, denk ik. Maar ja, weet toch net al, die 18 secties zitten net in. En dat zit er dus ik net in. Dus wat dat betreft kan Jesper nog altijd een rustig ademhalen. Hij gaat voorlopig nog maar naar de finale. Ja, ik weet zijn auto ken daar nog in vanzelf. Ja, zeker. En er zijn nog wel een paar jongens die het hun nog verbeteren kennen. Nee, ik denk dat er mij de vingers oorlkoor zit. En dan hoop je dat er net een is die er nog goed heen gaat, want die kan zitten naar best. Toen hij nog in de jongensgroep zat, kwam hij tot 18,60 meter. Dus het zou wel degelijk kunnen. En ook
Fabienne Overbeek heeft nog uitzicht op een plekje in de Timon de Haai. Eerst kijken naar Timon de Haai. Timon de Haai, wat kent die dan nog? Nee, nou, wel heel heeg. Maar nee, die loopt de pols scheef en daarmee is zien NK oer. Ik kan hem eigenlijk correct net genoeg corrigeren, want het koer net, het slag het correct net, want als je er joch toe, dan hier er nog wel mogelijkheden aan. Zie je toch weer een protte dreiging in. Fabienne Overbeek kan haar ek net verbeteren. En dat betekent dat ik zij uitschakelen is voor de finale bij de vrouwen. Ja, wat doet dan niet het Leyenaar daar dadelijk? Wouter van Midden. Wouter van Midden. Gaat ook weer net iets te snel. Nee. Dus dit wordt hem ook niet voor Wouter van Midden. Zo strepen we af, zeg maar. En dan had die een heel teleurstellend NK hier in eigen provincie. Want wij zien 16e plak. Nou, dan... Docht die echt naar mij. Maar nou wel twee hele spannende sprongen vind ik die er nog wel komen. Wietse Nauta op de middelste batten bij de junioren en Anniette Leyenaar bij de vrouwen. Twee meisjes die het eigenlijk in die finale thuisjaren. Twee die trekken op brand binnen. En Anniette Leyenaar die het heel graag hier haar persoonlijk record verbeteren wil. Van 16 meter en 28 centimeter. Nou ja, het moet nou wel gebeuren, want ze gaan er maar in sprong. Ja, wil ze hanteren Nauta toch nog tot 9 meter 47 kwam niet correct, maar dat is op dit stuit maar een 8e plak. En dan lees je eruit. Het uur U is onbrutsen voor Wietse Nauta en voor Anniette Leyenaar. Twee toppers in Friesland, maar wat kennen ze hier op dit NK? Nou moet alles goed vallen. En Jesper Demmer natuurlijk ook. Op die middelste batten stiert Wietse Nauta nog clear. Dat is het mogelijk. Hij had ze net al een mooie rustige sprong. En dat moet Alles of niks voor Wietse Nauta. De man van het voorseizoen, kan die nog één keer pieken? Wietse Nauta, kan er hem riocht horen? Dit zocht er beter uit, ja. Dit zocht er een stuk beter uit. Ja. En hij slingert hem oer het bosje heen en maakt het zelfs een onval op de vierste afstand in de wedstrijd. Nou, dit is denk ik toch wel, maar zeker niet te zeggen, een finale plak voor Wietse Nauta. Want waar moet hem er nou nog weer blijven? Ja, hij springt daar goed als op dat baltje en dat is zeker een finale plak. Dus dat is wel heel mooi op het moment supreme dwaan. We hopen nou dat Anniette Leyenaar op die eerste scores datzelfde trucje uithalen kan. En dat zij haar in die finale springen kan. Wat zou dat mooi wezen. Elf gaat net onder die 1899. Hij pakt hem. 1899. 1899 voor Wietse Nauta, de nieuwe leader bij de junioren. En nou, Anniette Leyenaar. Ik voor haar, alles of niks. Kan ze moet de punt krijgen. Potverdikke, dat slag het net. En dat is een domper, hè? Dat is een domper. En het enige voordeeltje voor u wat er nog ons zitten kennis zo is dat ze nou zegt: verdikke, ik ga mijn doel net hellen, mijn PR net hellen, ik ga nog een ier terug. Lid we het hoopje. Want zij kent natuurlijk volle meer dan ze nou zijn hier. Rian Baas, laten we net vergeten, dat is de man die hier gewoon onder leiding staat. Maar die prachtige 21 meter sprong, die verbetert hem net. Bloed, eerste steen. Ik ben er suvereen wat stil van. Ik vind het wel heel schande dat Anniette hier nou net die finale helpt. Want ja, wat mooi is er graag bij je. Zo'n famke die vrouw mag zeggen, die op kampioenschappen juist pieken kennen en je slag het net. Nee, haar eerste sprong, dat hij hem achteraan wijzen had. Toen zit ze er fantastisch in. Maar ja, dat telt net. Nee, dan is het jammer dat ze die stok net wat bijsturen kennen. Dat ben toch net zo volle meesten die dat echt kennen, zeker net in de vrouwensklasse. En dan is dat correct nodig. Nou, de wedstrijd is echt iepenbrutsen. Want we gaan naar je leader bij de junioren en die komt uit Friesland. Die heet Wietse Nauta. Die zorgt er wel voor dat zijn ploegmaat Jesper Demmer bij een IPR uit de finale lept is. Maar hij zit er zelf in. En als leider, dus hij zet Reinier Overbeek aan het werk. Ja, en ik echt uit de finale, want een kans krijgt er net meer. Jesper Demmers, helaas, maar zijn prachtige PR, die net in de finale.
jammer wat anders. Weer een naam die we toch streekje kennen. In dit geval Wijnand van Ingen. Ja, dan weten we dus ook al waar het in de finale zitten. Want de twee die er al in zitten, moeten nog springen. Dus voor de junioren gaan in ieder geval naar de finale Daniel Kluistra, Reinier Overbeek en Witsenauta. En Witsenauta dacht dat als degene die dan nota de eerste sprong had met 18 meter en 99 op 10 centimeter volgen terug Reinier Overbeek met 18 meter 89 en Daniel Kluistra met 18 meter en 21 centimeter. Er is nog wel wat marge daar. Want de persoonlijke records van deze meisjes staan al in nog een mooi stukje scherper. Maar voorop vanzelf die Reinier Overbeek die het al 21 meter 38 steen had. Nou, dat maar weer de finale afwachten. Wendy Helmers. Kan die gaan nog verbeteren? Wendy Helmers, Master Sjen, die had een fantastische sprong. En die gaat hier naar de leiding in de vrouwensgroep. Leert verder als Dimfie van Rooyen en springt een fantastisch NK op nota. Wendy Helmers, jongen, die had de warm te pakken, hè? Ja, 16-1. Oh. Ja, die dacht het wel in die laatste sprong. Nou staan ze er vanzelf al bij. Dus wat dat betreft wie er nog wat minder druk. Erwin Timmerarens, die kennen we ook aanstreekje. En dat is dan toch ook een verrassing. Want dat is ook een jongen die een PR had van 21-33. Die leidt er gewoon uit. Ja, en die leidt eruit. Komt hij de wachtkamer uit op dit moment. 16 meter 43, Wendy Helmers. 16 meter 43, Safir is er nog nooit lept op een NK. Een nieuw NK-record. Klaskenauta, wie is het hoogste van het NK-record? 16:31, dat is er al nou, hè? Ja, maar ik ken het krijg inderdaad. Het had een Skofsteen was het eerst. Dat wie ik een PR en dat wie ik de titel toen. Maar ja, dan best het nou kwijt. Hoe viel dat? Ach ja, wat ben ik ervan zitten? Ja, hartstikke mooi voor haar. Het is goed dat de sport steeds verder gaat natuurlijk. Dus dit verbrutsen we, dat is alleen maar mooi. Ja, wij vregen dus nog één ding af. Wat wie er gebeurt met Anne Jet, dat zij in de eerste sprong weer teruggang weer. Ja, dan hier ze 16 sprong. Ja, echt super balen. Ik baal er echt van. Die tweede sprong natuurlijk misgrepen. Ja, en de trainer ziet ze er samen in, maar ziet ik gewoon te 4. Ja, heel jammer. Ja, een apart kampioenschap, hè, dat nota. Ja, best wel apart. Het is heel raar zetten. Sommigen hebben wel 80 centimeter verder als normaal. Dus ja, dat is echt gok even. Nou, we zullen Thomas, bedankt voor die snelle reactie. Nou, de wedstrijd gaat verder. En wij zullen het muziekje van jou om bij te horen. Maar wij komen soms eigen en eren te kwart. Want er gebeurt van alles in deze laatste ronde. Bigelix staat klaar. Tevens Hopma. De man met dat fantastische seizoen dit tot nota. Dat nieuwe PR van 21 meter 41. Daarmee staat hij op het vierde plak aller tijden. Eerst zoeken we Dimfie van Rooyen. En die is haar leidende possessie kwijt bij de vrouwen. Gewoon Wendy Helmers. Zij had nog 2 sprongen te gaan in de finale. Om te bezieken die Nederlandse titel naar haar te loeken. Maar ja, wat doet Tevens? Want Tevens zelf, Nat Brandsma zit nog, ondanks dat het nog net iedere keer goed erin nog in de finale. Maar hoe zit het met Tevens? Dat komt erom als je nog loopt. Allerlaatste kans voor Tevens op, maar die gaat er mist in, hè? En dan hebben we een daverende verrassing, want de meest stabiele springer uit Friesland van dit seizoen is totaal net uit de verf gekomen, Joert. Alles wat goed ging in de laatste tijd gaat Joert mis. En ja, dat is de man van inderdaad de stabiliteit, die het eigenlijk altijd wel goed afstand deel zet. Joert 3 pogingen waarvan het 2 echt helemaal nergens op liedje en hier nog een iets beetje. Maar daarmee pleegt er hem net voor de finale, maar genoegen nemen mij een half de plak en helaas kan hij hem omklaaien. Ja, en we zijn er nog net, want wat kan Marit van der Wal nog? Zij had haar nog net blitst voor deze NK-finale. Ja, 16 meter en 43 centimeter, die van Wendy Helmers, is echt voor haar net een afstand die ze alle dagen samen even hebt. Maar eerst zoeken we naar Reinier Overbeek, want die zal vanzelfs die koppositie weer gaan wollen en daar gaat er herkennen. Ja, daar is de sprong en nou slagen het al.
Nou, die heeft de prikkel even nodig, denk ik. Want hij verpulvert die eerste afstand. En dit keert weer richting 21 meter, vrees ik. Ja, dat denk ik. Fantastisch. En eigenlijk gaat het nog weer redelijk vlug oer. Maar hoe makkelijk had het bij deze jongen gaat. Dat ik verbazingwekkend hoe makkelijk had hij tot de 4 afstand komt. Ja, hij leert het les in die tweede sprong, maar hij koert haar. Want hij pakt dan gewoon de tweede sprong en dan doet het even een oor. Ja, ik ken Ja, er wel niet net precies. een beetje verder. Nee, ik ben heel benieuwd wat hier op het borden komt. Want het is natuurlijk altijd wat moeilijker in te schatten naar die tweede lijn er net leidt. Nou ja, maar hoe vier is als dit? je leidt op 18,90. Reken niet meer uit. 20 meter 45. 20 meter 45 voor Reinier Overbeek. En dat is 1 centimeter verder als het NK-record van Vliene hier van Freek Kramer. Ja. 1 centimeter verder. En ik denk net dat we er al binnen met hem. Want Nee, er dat- komt nog een finale. Nee, dat denk ik net. Hij maakt het er al wel en hij docht er al wel. Attentie, voor Marit van der Wal. Alles of niks voor Marit van der Wal. Zij mag haar melden in de finale en zij meldt haar in de finale. Jongen. Op het allerlaatste moment liet ze even zien dat ze nog helemaal meedocht. Maar het moest uit het jen komen en daar gaat Jacco de Groot. Jacco de Groot. Maar het werd een kunst uit Helje en dat redt hem deze keer net. En dus blijft hij vierde. En gaat dus wel mij die finale in. Maar Marit van der Wal wordt flitsend weer in de tweede Clear. We zullen even proberen wat te vragen, maar ze is de zesde dat ik het moest uit het jen komen. Het wie voor haar een ogrieselijke spannende sprong, maar ze pleert haar waarschijnlijk voor die finale. Hij staat Dus nog even net op zien. het boord. Wat komt er op het boord voor Marit? Want werd ze tweede of werd ze derde? En we wachten even op de afstand van Marit van der Wal. De apparatuur had er even werk van. Daarmee gaat zij de finale straks. Het boord mat even. Wendy Helmers gaat aan De stok is het boord uit, dus de soer wordt verschenen. 15 meter 96. Derde plak, voorlopig. Achter Dimfy van Rooyen, baas van Rooyen. En achter Wendy Helmers. Maar het goede nieuws is, ze had nog 2 sprongen te gaan. Dus alles is weer mogelijk. Dan leidt ze gelukkig net allebei de kwijt. Want dat wie natuurlijk wel even wat te dreigen. Eerst aan die het Leijenaar en dan eventueel Marit van der Wal. Maar Marit pleert haar gelukkig wel een stredder voor die finale. Nou ja, en we weten wat ze in de mars had. Dus daar kan alles nog gebeuren. Nou, wij krijgen hier even een kwarte pauze. Alles wordt hier even remaken voor de finale. En dan banen we er straks in met de finalisten. Wij zullen eens even voor jou op een richtje zetten. We gaan in elk geval in alle categorieën nog kanshavers voor de medailles. We gaan een paar koprenners. We gaan een paar op zilver, we gaan een paar op brons. Maar het is nog lang net uit eten, want in die finale kan alles weer op een kop zetten worden. En een bijzondere wedstrijd is het. Want we zien de meest wonderlijke uitsprongen. Mensen die het uit de polstok wijklappen. Wij vragen ons nou nog wat naar het brons maar hellen hier. Hier hij die rare misgreep net aan in het puntje. Want ik denk dat hij nog verder west wie als die 21 meter en wat wist. Zo'n 20. Zo'n 20 van Rian Baas. Dat is de te klapje afstand bij de senioren. Ja, de te klapje afstand bij de junioren. Die is correct zet op 20 meter 45. Reinier Overbeek. Daar leidt op het tweede plak Wietsenauta 1899. En derde is daar Daniel Kluistra bij de junioren met 1871. Ik klik even waarom op mijn telefoon voor de tussenstand om te constateren dat bij de Famkes nummer 1 staat Femke Rispes, 15.0. Nummer 2 Lisse van der Knaap en nummer 3 Susanne Mulder met die 14.42. Daar leidt Friesland dus op dit stuit op goud en zilver. Bij de vrouwen gaat onder leiding Wendy Helmers, 16.43. Tweede plak is daar voor Dimfy Baas van Rooyen,
16 tolven en treden op het nipperke in het treddensprong. Marit van der Wal, 15 meter 96, voorlopig op brons. Maar zij had nog kansen. Ja, en dan hebben we de jongenscategorie natuurlijk nog. En daar zullen we heel verrassend op kop Roy Veles. Met dat prachtige nieuwe persoonlijk record van 18,50 meter. Tweede plak is daar voor Rutger Haanstra, 18,10. En als derde de verrassende Peter Faber, 19,99. Echt een dik persoonlijk record. Hij leeft bij vierlepvereniging Griep Sjerk. En daar staan de Friesen dus op dit stuit op zilver en brons. Nou, de pauze die wordt nog even een paar minuutjes. Zo zeggen, geniet even mij van het mooie waar. Zorg even om jou heen. Wij zijn dadelijk bij jou waarom. Voor het klapstik van het seizoen. De finale van het NK in Zegveld. Warm. Jij vindt het niet zijn, hè? Jij vindt het niet. Ja, het kan wel warm zijn. Ah, er gebeurt niets. Nee, maar daarom is het wel warm. Er gebeurt niets, maar ja, jawel, hè? Smieren. Smieren. Anders maar... We kunnen ook gaan zwemmen. Bijna, wij zwemmen. Ah, kan niet. Ik heb alleen deze kleding, dus dan... Maak me niks uit. Kleding eerst uit. Ik wil deze kant op, zeg maar. Ik moet jou even een compliment geven. Want jij hebt een nieuwe broek. Ja? Een nieuwe broek? Nee, nieuw. Hij is van Nederland van. Je kan dus een kant even markeren. Ja, de kant is naar voren. Ja, het wordt stil en dat is het teken voor alle finalisten om hun plekje op de schans in te nemen. Mag ik jullie uitnodigen bij de meisjes Suzanne, Lisse en Femke, bij de dames Marit, Dinky en Wendy, de jongens Peter, Rutger en Roy, junioren Daniel, Wietse en Reinier en bij de senioren Thomas, Hart, Jaco, Frederik, Wilco en Rian. Graag op de schansen.
Ja, en zonder voeten nemen ze hun plekje in op het punt van dit land. Dat zal hem ook weer eens omstandigheden zitten, want ze hoeven zich bepaald niet te schamen voor hun prestatie. Laten we dan beginnen bij de meisjes. Ze was in het bezit van Hollands beste seizoenprestatie en zo'n sprong heeft ze nog een keer nodig op de winnen Suzanne Mulder. Ja, en dan stellen de deelnemers die de finale hellen haar haren op de batten. Zelfs net alweer een van die Bidel rieden, maar Freek door de Amstrekkel even de tussenstand toch even die topklasse nog meepakken. Want ja, daar missen we een paar Friesen die we er graag bij hebben. Voor zelf tevens op, maar is het net Isbrand Galen, maar had het net opredden. Ja, hoe teleurstellend is dat feest. Bij de dames. Nou ja, je zegt maar dat een NK altijd een bijzondere wedstrijd is. Dat is een FK ook. Maar dat ik nou zie bij de senioren dat we daar toch maar 12 Friesen staan tussen 4 Hollanders. Dan hier ik dat echt wel wat oors verwacht. En het is heel verrassend dat een jongen als Freek Kramer hem er keurig in hebt. Naar Brandsma hier kon verwachten, maar die zelf die hier er moeite mee. Maar goed, jongens als Stevens Hopma en Isbrand Galema, die hier je direct die hak kent. En die missen gewoon. Ja, absoluut. En het is natuurlijk Freek, daar mag je normaal wij net van verwachten dat er hem echt in die strijd mengt. Dat geldt wel voor Nat Brandsma. Die ken dat, die ken ik op het juiste moment pieken. Dus wat dat betreft binnenkomst van Friesland nog net vergooid. Maar die 2 deelnemers waarvan men niet denk ik serieus meedocht, zocht het er daar wel moeilijk uit. En vooral ik omdat de afstand van 21 meter 27 van Rian Baas, die stiert scherp. Ja, van Freek Kramer zou het betekenen dat hij een heel dik nieuw persoonlijk record heeft met de Soe. Nou, Nat Brandsma had al verder West, een paar keer al. Maar ja, daar moet ik alles kloppen. En lid we wolven, hij had een sprong hoog waar haast alles klopte, behalve die laatste meter in de stok. Ja, we kennen hem helaas net bij Sjenletten, maar als die sprong normaal verron weer en hij net zo'n rare manoeuvre die in hier boven in die start, waarbij het er volledig jonkende stok pakte en eigenlijk uit de stok voel min of meer toch nog eindig op 19,72 meter, dat hier mogelijk wel eens een 21 en een heel of meer wijze kennen. Ja, het bloot even schande, maar ja, daar ga je niks aan. Os is verbrande turf, zei ze met hem vroeger, en dat is ze. Maar op de Schelling wist hij de motivatie weer terug. Nou, dan hebben we dus straks de finales. We hebben in totaal 6 senioren, we hebben in totaal 3 jongens, 3 junioren, 3 famkes en 3 vrouwen. En we liepen in de finale in de omgekeerde volgorde van de eerste afstand. Dus maar horen we degene die het in de voorronde de eerste sprong hier, die mij straks als laatste springen. Die had dus het voordeel dat hij wit wat de concurrentie die had en die had dan een kans om daar wat om te verhoren. Op dit stuit binnen er dus 4 gouden medailles voor Holland en maar 1 van Friesland. En dus moet er wat gebeuren in de finale, wil dat nog verhoren en dat zal een tour worden. Pakt hij het zo meteen naar Brandsma. Ja, en even eerlijk wijzen, dat ken natuurlijk ik aan alle kanten. Ik denk bij de junioren dat het wel een heel ingewikkeld verhaal wordt om daar nog een gouden medaille voor te slepen. Maar jongen, de afstand bij de rest is alles nog mogelijk. En heb ik meestal niet die afstand gewoon echt leren kennen. Dus we kennen dus nog op iets voor een hele spannende eindstrijd. Hij is nog regerend Nederlands kampioen, alleen dan bij de junioren. Dat wist hij 2 keer achter elkaar te pakken. En dat wilste wien, sta er gewoon verder lezen gaat, want de hutwaaiende vlaggen binnen echt min of meer verdwenen. Het is eigenlijk een zuiver wat een zacht briefje wat we hier nog houden hebben. Ik had het al gezegd. Ja, we zeggen correct dat Freek Kramer de hand omheen die was nog even neemt als regerend Nederlands kampioen. Dat weer de verleden namelijk bij de junioren. 20 meter 44 in Burgum, dat weer toen zijn PR. Ja, dat was echt een kampioenschapsrecord.
de baas zijn. Maar dat is hij nou kwijt, want Reinier Overbeek leepte 1 centimeter verder 20:44 en had nou dat record. En het zou mij net verbazen dat het record als ze nog een keer verpulvert. Nee, ja, dat dien ik tak om, dan is het deze jongen wel, omdat die jongen gewoon nog volle vierder kent. En je kent haast net wachten dat er een Maasnik in de street in de topklasse mengt. Want dit is natuurlijk een jongen die het Jacco de Groot naar de kroon steken kan. En dat kan het Liepen broeken. Dit soort fantastische Lieppers die het wat meer kennen als de rest. Het is een Nikon tasje. En wat zit erin? De camera. Nou. Dat betekent dat we dadelijk losginnen op treienskansen met alle deelnemers gewoon achter elkaar terugspringen. We beginnen straks bij de famkes met Susanne Mulder. Op de middelste batten beginnen we met die verrassende Peter Faber namens Veerlepvereniging Griepsjerk. Hij leepte een PR van Santje 99 en is daarmee de nummer 3 bij de jongensgroep. En op de seniorenbatten beginnen we met Thomas van Midden. Die kwam in de voorronde tot 1981, dus geen 20 meter wat wij tochten in. Maar is daarmee voorlopig de nummer 6 naar het bronsperceel daarna komen. En dan Jacco de Groot, Freek Kramer, Wilco van Amerongen en Rian Baas. We zijn heel benieuwd als de finalisten, de staan die er nou leidt, nog een keer over die kop donder je kennen. Het zou mij net verbazen. De omstandigheden zijn er goed genoeg voor. De vraag is hoe ze met de spanning omgaan. Die op een bijna onmogelijke manier de finale nog haalde. Ja, je zoon had deze keer denken het mat wel een mooie finale wezen. Omdat er in al die categorieën nog wat marge zit. En we hebben het Fries kampioenschap zien dat als de meesten hun dag hadden dat je heel veel kennen en dat een wedstrijd daar een enorme spanning oprennen kan. We hopen dat dat hier gebeurt omdat die romte er gewoon nog in zit. Er ben je nog geen afstand deel zet met de man die het nou en de dames en de famkes die het nou op de batten stenen net doorheen kennen. Al mooie Nederlands kampioenschap 2019. En wat jij zei, Peter Faber, die wordt echt elke wedstrijd, Peter. Ja, bij de vrouwen hebben we in elk geval wel constateren kunnen dat er op een NK nog nooit zo veel leept is. Wendy Helmers, die 16 meter 43. Datzelfde had natuurlijk Reinier Overbeek die maar die 20:45. Maar in alle andere categorieën is er nog wel wat rek. Ja, en we kennen natuurlijk net omdat die 18 meter nieuwtje heen van Marit van der Wal die zij in Burgum sprong, dat zit er gewoon in. Thomas van Midden is de eerste finalist. En wat docht hij in zijn eerste sprong? Thomas van Midden, nou, er zit wel wat 3 ging in die sprong, maar hij gaat te vlot oer. En blijft dus voorlopig op een 4e plek staan. Want nou dat heel dat wedstrijd een beetje van Thomas van Midden iedere keer te vlug hoor. Je zoon ze zet die pols wat verder. Ja, klopt. Ja, op de middelste schans dus, Peter Faber. Ja, ze moeten een persoonlijk record Bij de famkes, Susanne Mulder. En op de middelste batten, Peter Faber. En Sanne Mulder, die toch goede zaken, alleen die gaat op laatste eind uit koers. En ik Peter Faber, die gaat uit de richting, verbetert hem dus net. Maar ik denk dat Susanne Mulder toch kans maakt om hoe die 14-42 van die voorronde heen te gaan. En dan had zij een mooie start. Ja, maar zo gek is net dat gele baltje. Dit is toch ook ver? Ja, dit is verder. Wat dat 15 0 zo'n is. 19 meter 81. Zo zij wel eens richting het tweede plekje gaan kennen. Als inderdaad plek 1 nog even te veel. Ik denk dat die kans absoluut bestiert. Want de tweede plek wie dat nou de 14-49, daar moet ze krijgen omheen. Nou, even zien dat dat gebeurt. Van Lisse van der Kraat. Want de 5,7 van Femke Rispens, die blijft overeind staan. Ik neem het nogmaals, we zitten hier natuurlijk een beetje op een ruimte hier in Zegveld. De internetverbindingen binnen hier kwetsbaar en daar had ik de meetapparatuur last van. En dus wordt het soms wat langer als gemiddeld voordat er een afstand op een boord komt. 14 meter nieuw zondag Freek. En dat betekent dus inderdaad dat ze dat tweede plak oerpakt van Lisse van der Knaap. Die 14:49 staan hier. 14 meter 2 zondag is gewoon een keurige afstand voor Susanne Mulder. Tussen hem en Guus, maar het wordt meer strijd tussen hem en Roy Gelis.
En Thomas van Midden noteerde 19 meter 81. Nou, dat weer exact lieke 4 als wat er in de voorronde die. Dus die bleef hij mij op het 6e plak staan. Maar had het prima wel gedaan. In elk geval is al Sjellet dat het in de finale verder kan als in de voorronde toch Susanne Mulder. En daar staat nou straks klaar. Wij zullen eerst vanzelfs naar Rutger Haanstra. Want die had een nieuw persoonlijk record nodig om Nederlands kampioen te worden. En dat redt hij in deze sprong net. Rutger Haanstra bleef op zilver staan met die 18 zien en had nog 1 kans op de Nederlandse titel. En Lisse van der Knaap kan zuiver. Lisse van der Knaap, daar gaat ze weer. Nou gaat ze toch wat vlugger hoor. Zij komt net voorbij die 1449 die ze al hier en bleef dus op Broen staan. En Mark Bransma wil dat kunststukje van die 1985 nog een keer overdoen. Want dat ging dus even mis. Ja, wat kan Nart nou? Daar komt er aan. Eerste finale sprong van Nart Bransma. Kan hij nog een keer zo'n sprongen? Nee, dat slag het lang net. Hij krijgt hem net over het derde punt. En echt Nart Bransma liet het aankomen op de allerlaatste sprong. Ja, hij hier de stok duidelijk op scherp staan. Maar hij kwam net onder het derde punt aan. Hij weet natuurlijk uit de eerste sprong wat er mogelijk is. En misschien zit hem dat ik nog wel in een holle. Nou ja, zo'n sprong spoekt natuurlijk wel nee. Ja, zeker als het aan zijn lege handen steen zoest. Ja, ik denk dat dit inderdaad wel in de holle zit. En ik wil heel goed te begrijpen, mag ik eerlijk zeggen. Want het was natuurlijk een fantastische sprong. En wij kennen er alleen maar hoe speculeren wat eruit kan weer. Maar de stok stil helemaal in het tapje. Ja, dan weet je dat het 4 keer kan. Rechthoer en eruit vallen. Niet gesprongen gaat worden zolang er een meetstokje in je sector staat. Kun je dat maar beter niet doen. En daar krijg je ook gewoon de tijd voor om te wachten totdat... Nou, bij de middelste secondes stiert nog even een meetstok in het zonbed. En zolang het hier stiert, wordt er net liept. In elk geval net op de middelste batten. En dus kennen de oren beide seconden haar op meisje rustig voor haar sprong. In dit geval stiert bij de Famkeskleer Femke Rispers en op de vierde batten Jacco de Groot. Laten we net vergeten dat Jacco de Groot op dit stuit gewoon naast het podium stiert. Hij is vierde. 20 meter 16 noteert hij. Trouwens, in tweede afstand krijg je een treden, want zijn tweede afstand is gewoon minder dan die van Freek Kramer, want ze hebben beide 20 meter 16 sprong. Maar Freek Kramer stiert nu op het tweede plak omdat zijn tweede afstand beter is. Maar ja, goed, we weten wat Jacco tegen steert is. Dus ik ben heel benieuwd. Hij had 2 sprongen te gaan in die finale en het is ook een jongen die het pieken kan als het nodig is. Ja, en op de middelste batten stiert Roy Veleskleer. De jongeman van dat geweldige nieuwe persoonlijke record van 58. En zou het nou liggen, zo hem dat zomaar een Nederlandse titel opleveren kennen. 13 meter 73. En dan kan Femke die haar nu gaan voorbereiden voor haar eerste finale sprong. Ze hadden zo net de stok wat te ver gezet in de Ja, die afstand stiert gewoon scherp, Freek. Dus wat dat betreft had deze jongen gewoon een hele grote kans. Ja, werd twee tegelijk. Roy Veles en Jacco de Groot. Roy Veles gaat de wetter, maar wat doet Jacco de Groot? Wat doet Jacco de Groot? Hel het hier nou eindelijk uit? Nou, die komt een heel eind verder, maar net oer het balsje. Maar hij rottelt de staan bij die topklasses trolkwar. Dit zal een roeme 20 meter worden. Ja, het lijkt dat de Sassin die 21 meter aanspringt. Maar goed, het gaat om een titel en die staat op dit moment de vierste afstand 21-27. En daar komt er duidelijk net aan nog. Femke Rispers staat nog op goud. 15 meter zoon bij de Famkes. 4 uit on kop. Ja, maar die 15.07... Zal zij nog een poging wagen om het Nederlands Famkesrecord aan te vallen? Femke Rispers? Nee, net in deze sprong. De pols stier op scherp. Zij bloedt nummer 1.
en had nog 1 sprong in haar Famkes-carrière om een onval te doen op dat Famkes-record. Ja, en Jacco de Groot die zet dus een prachtige 20 meter 93 del. Nou, dat telt echt serieus mee. Dan, dat is gewoon een hele vierde sprong. Maar ja, de vierste notas, dat ik al zei, is 21 meter 27. En dat is gelijk Jacco heen om de Nederlandse titel te pakken. Dus hij liet het onkomen op die laatste sprong. En hij is het aan steert, maar 1 sprong is maar 1 sprong. Achter die 21-27. En komt dus nu dus op plek 2 te staan. Staat op zilver. Nou, Marit van der Wal stiert even te zien naar de vrouwen die dwaande binnen mij de pols. Want er maakt natuurlijk een oren top op voor Marit van der Wal. Die springt mij een lange polstok, een lange top erop. Stickers maakt er even af. Onpast worden aan de wensken van der Wal. Ken de pols een heel eind in de veert kwijt. Had een hele goede loop normaal gesproken, maar vooral een hele mooie insprong. En als ze die dadelijk goed onder de knibbel had, dan komt die pols haast stil te staan en dan kan ze meters meidje. We weten ook van Marit dat er altijd iets van. Maar ze had een drege wedstrijd ontnota. om een Nederlandse titel binnen te Kan pas in haar derde en laatste voorrondesprong bij de top 3. Dan is het klaar. Voel ik een keer raar uit de stok, ik mij een rare misgreep. Gaan springen. Ja, het is toch een Ja, wonderlijk wat dat betreft meidje weer een heel frank kampioenschap. We halen 3 van dat soort vreemde sprongen, jongen, van Tevens, van Nart en van Marit. Wat kan Freek Kramer in zijn eerste finale sprong? Nee, ik lang net over het derde punt. Hij mat natuurlijk ik weigje, want zelfs dat persoonlijk record van hem, dat staat op 2029 is net genoeg om hier, nou ja, dat zou dan nog een bronzen medaille wijzen kennen, maar hij wil verder zelfs. En 7 sprongen tellen en meer. Daniel Kluistra bij de junioren. Nou, weer een heel aardige sprong, maar net genoeg om een positie te winnen. Hij blijft voorlopig treden bij de junioren. Dus alle ergen droogte op Marit van der Wal. Ken zij nou op een NK op het moment dat er op de tak komt hier van die prachtige sprongen eruit smieten? Want dat is ze dame het ken, dat weten we maar een 18 meter jongetje. En wat voor een mooie techniek ze had, dat weten we ik. Ken ze dat je no shin litten? Dikke 20 meter. Zo is het. En dat geldt eigenlijk ook voor Wietse Nauta. Eigenlijk hebben ze niets meer te verliezen. Ze weten die 2045, ja dat is gewoon een heel erg end. Dan kun je denken, oh dat is niet te doen. Nee, dat is de verkeerde gedachte. Eerste finale sprong van Marit van der Wal. Lekker gaan leven. Oren liep het goed. Insprong is ik aardig. En nou meters pakken. Gaat nog een beetje aan de vlakke kant. Nee, het is net genoeg. Nee, de stok mat nog een beetje verder of het klimmen een beetje feller. Om die stok wat rustiger ook in te letten. Zij liet het onkomen op de allerlaatste NK-sprong van dit jaar. En blijft dus voorlopig op brons staan. Ja, ze kennen tot nota hebben we die souplesse die we nog zo vaak dit seizoen zien hebben. Die oermacht, die prachtige wijze waarop wij zij de stok onder controle hier. Dat is op dit NK nog net te zien. Nee, toch maar weer blikken dat het bijzondere wedstrijden binnen. Met orenspanning, orendruk. Maar het van der Wal komt tot 15 meter 37. Ja, daar staat Wilco van Amerongen. Bij de senioren dus. Stier Van Amerongen. als tweede in deze finale. Is intussen naar het derde plak zakken, want Jacco de Groot had hem inhellen. Wat kan Wilco van Amerongen? Kan die de finale ook op een kop zetten? Nee, net met deze sprong. Te vlug hoer. Springt wel een knap NK. Maar die 2048 die hij noteerde in de voorronde is op dit stuit goed voor brons. Beetje het euvel van het kampioenschap Joert. Een protte jongens en famkes die het heel vier kennen, de stok net stil klimmen. Nou, wat kan Wietse Nauta? Staat voorlopig tweede. Kan die nog wat erbij sprokkelen, Wietse Nauta? Nee. Nee. Had natuurlijk wel een 18,99 genoteerd. Staat er voorlopig mee op zilver. Ja, daar kennen we natuurlijk net om hinnen, Freek. Dat is die 2044 zag verschrikkelijk scherp. Dat maakt ik verschrikkelijk moeilijk springen wijzen. Want je weet dat hij stiert tweede, maar wil er eerste worden, maar er 2044 hinnen. Ja, haast net het waan.
Nee, maar hij zal ik Daniel Kluistra achter hem houden willen. Jazeker. En die komt nog een keer. Maar daar staat er voorlopig nog voor. Zegveld, Waarve, Nou, er staan er wat Hollandse troeven op de batten. het Hollands record wist te verbeteren en bracht op 17,5 meter. Dit is Reinier Overbeek bij de junioren. Maar op de eerste batten zoeken we Dimfie Baas van Rooyen bij de vrouwen. Meer mogelijk zijn dan 16 meter 12. En die had een skoft onder leidinggang bij de vrouwen. Maar die prima sprong van 16 meter Wil absoluut en 12 centimeter. heeft een aardshekel Maar die is aan uittroefd. verliezen. Toch Wendy Helmers. Ondertussen nog even de melding dat Wietse Nauta buiten de sector gesprongen is en Dimfie Baas van Rooyen. Hier maar één ding dit seizoen in de Holle. Ik wil dat Nederlandse record weer omgaan. Hollandse kopstukken. Nou, dat is verder voort als ooit, want Marit van der Wal verpulveren dat 2 keer tot oer de 18 meter. Ja, een supersprong te maken. Laten we En dus zou dit zomaar wel eens het laatste NK wezen kennen van Dimfie Baas van Rooyen. Zit er nog winst in? Dimfie Baas van Rooyen. Nou, weer een heel behoorlijke sprong, maar net verder. En dan zul je maar dat zelfs bij de grote toppers de spanning toch der groeiende is. En net mij werkt het bij hun. Nee, en nou ja, goed. We kennen er niet. Rian Baas, de koprenner, maar 21-27. Kan die er nog wat om plakken? Rian Baas. Nou ja, hij zit wel lekker in de wedstrijd, maar hij verbetert hem net. En Matt nou wacht je op de laatste ronde, want er komen nog 6 sprongen, inclusief zijn eigen. En wat kan Reinier Overbeek? Zocht er weer mooi uit, jij komt er weer mooi in, maar hij gaat weer een eind uit koers. Maar wat gaat het makkelijk? Graag even. Als kostte het niks bij hem, hè? En dan springt er nou eigenlijk in een sprong die bepaald naar ideaal is, werd de vlug hoe hier toch nog een hul eind. Dimfie Baas en die moet nog opgemeten worden. Ik weet er mooi in, dus. Ja. Reinier Overbeek, het talent van Nederland. Zaken gedaan. Suzanne Mulder heeft goede zaken gedaan. Nou, er is eigenlijk nog niet het verhoren na die eerste ronde. Behalve dan dat Jacco de Groot bij de topklasse nog oprukt naar de tweede plak. Met zijn 20 meter en 93 centimeter. Voor de rest hebben we in de eerste ronde geen echte positiewisselingen zien. Alleen nog Suzanne Mulder bij de Famkes is opschoot naar de tweede plak. Ja. Als enige. En de rest bloedt eigenlijk wat om hetzelfde positie heen en heen. Die hebben we nog, hè? Voor Jan Baas nog een keurige 1994. En Reinier is zijn afstand al binnen ook nog niet. Dus daar wacht. Ja, Marit van der Wal noteerde 15 meter 30. Nou ja, dat is best een behoorlijke dame zoals het dan. Maar in dit geval heel goed goed voor brons. Het nu al genoeg duren. Toch komt er een keer een einde aan. Want na de sprong van Wendy gaan we toch echt beginnen aan. We wachten op de laatste sprong hier van de eerste finale ronde. En die sprong die komt van Wendy Helmers. 22. Goed. Zou op zich Dame die vanzelf meer als nijbehoorend springt, Joert. Die springt een uitmuntende wedstrijd. Een mindere sprong. Ja, en anders zou er nou verlangen zo'n sprong te maken. Mening 1. Had al de eerste sprong eer op een NK achteraan namen staan nou. Want die 1643 is verder als de 1631 van Klaske Nauta doet er steeds. Zit er nog meer in voor Wendy Helmers. Nou, dat is ongelooflijk. Zocht er weer mooi uit, hè? Zocht er weer mooi uit. Alleen nog nou iets ze wel een eind uit de richting. Maar ze springt licht, Joert. Ze springt ook griezelig licht. Het straalt ik zelfvertrouwen uit. Je zag gewoon dat de spanning er is. Je zag dat ze er vertrouwen in had. En dan gaat ze weer uit de richting. Maar waar zie je ze goed in de stok? Betekent dat er Ja, en dus leidt ze nog gewoon op gouden koers. En ben we nou onbelangen bij de laatste en allesbeslissende ronde van dit NK in Zegveld.
sprong niet heel goed gezien, maar hij ging heel eind uit de richting. De middelste batte, Peter Faber. Daar een goede sprong neerzetten van 14,79. De vierste batte, Thomas van Midden. En dadelijk hier op de eerste scones, Susanne Mulder. Ja, en voor de meesten die er net zo vaak jongen Freek Bloot er nou bij, maar dat kan ze nog niet in de zaak uitgaan, dat de titels begint te rijden. Thomas van Midden. Ken die nog wat waan om deze staan? Die beziekt het wel, maar die is klaar. Nee, die eindigt als nummer 6. Zet het publiek daar nog even lekker in een verfrissend buiken. Kan een beetje aankwollen. Maar hij kan zelf ook douchen. Hij sluit dit NK als de nummer 6. Seniorenfinale. Goed, toch 6 in de finale. Toch mee kunnen doen. Ja, dan nou Nart. Ik ben toch benieuwd, ja, want Nart kent het. Hè. Nart kent die in 2027. We zien eerst even bij Peter Faber. Met dat prachtige PR. Nou, daar komt geen verbetering in. En dus kunnen we concluderen dat Peter Faber op dit NK heel netjes een bronzen medaille wint. En dat is een prestatie van formaat, want hij liet er mij grunten naar mijn achterin. En hij had een fantastisch seizoen. Zijn PR is in het begin van het jaar nog maar correct op die 16 meter. En nu staat hij al op zandje 99. Deze jongeman die had hem prima ontwikkelen. En dat wordt beleend met een bronzen medaille op het NK. Susanne Mulder, op scones in bij de Famkes. Die toch nog steeds niet onbereikbaar is. Het wonder kan nog gebeuren. En dat zou voor de wedstrijd zou het in ieder geval extra spanning en sensatie opleveren. Ja, zij leert ineens krijgt maar 12 centimeter onder haar PR. En waar zit ze er mooi in? Sjurres, wat klimt dit Famke makkelijk. En wat is het dan spietig van haar dat ze zo scheef gaat. Maar zij lijkt gewoon heel keurig op een zilveren koers bij de Famkes. En dat mij we rustig een hele grote verrassing nemen. Het is echt jammer dat ze de koers gaan, want hier de stok echt mooi te pakken. Ze ziet er mooi in, gangstarig hoer, maar de richting ontbruts. Nou, en dan gaan we nou echt met uw camera richting de Frieske hoop bij de topklassers. Nart Bronsma, de Frieske recordhouder, met die 21,68 meter. Hij was er al Friesk kampioen mee. Lepte daarmee Bart Helmholt uit de boeken. Maar weet ik dat hij nog één sprong had dit hier. En dat is de sprong die het nou komen mat. Die was er wel, de ontknoping komt dus even. Goh, kon hij nog één keer in de buurt komen van die prachtige voorrondesprong. Dan weet Roy dat hij zijn En hem dan wol aanmeidje. gaat pakken. En dan bedoel ik op een echt Nederlands kampioenschap en niet bij de jeugd. Maximale spanning bij Nart Bronsma. Op het FK flikt het in de allerlaatste sprong. Die sprong leek het aardig, maar hij helpt het derde punt net. Oh, en wat is dat dan een dramatische ontwikkeling van de man die misschien wel de eerste sprong in de vingers hier, maar hem glippen liet. Nee, Nart Bronsma eindigt hier op zijn heegst op het 5e plak. En dat is toch een behoorlijke teleurstelling. Ja, dat denk ik. En zeker voor Nart. En nou ja, we kunnen net genoeg refereren. Hier de kampioensprong in de vingers. Rutger Haanstra bij de jongens, echt de laatste kans voor de Nederlandse titel. Dan maakt er oer die 18,50 meter in. En dat doet hij net. En dus is Roy Velens de eerste Nederlandse kampioen. En is het Rutger Haanstra die genoegen nemen maat. Is die laatste hier bij de jongens. Met de zilveren medaille. En dat is toch verrassend. Want hij weer de favoriet. Lise van der Knaap. Lise van der Knaap. Ek een correctie nodig. Nee. Nee. Zij blijft staan op die 14,49. Maar ek voor haar is het een hele goede prestatie dat zij hier op het podium staat. Zij wint het brons. En dan is Femke Rispus de eerste Frieske Nederlandse kampioen. Uit Grun. Ja, zo is dat. En Roy Velens natuurlijk is nou ik wist van zijn titel bij de jongens. Want die 18,50 meter, daar wordt niet meer doorheen gesprong. En dat is nou de Nederlandse kampioen bij de jongens. Maar zijn fantastische persoonlijke record van 18 meter en 50 centimeter. Ik weet het.
Maar goed, dit is een aparte wedstrijd. De laatste sprong van Jaco de Groot. Maakte dus stap. Ja, en hier groeit de spanning, want Jaco de Groot Ja, had echt maar één sprong nog om oorspraak te maken op de Nederlandse titel. Verbeteren hem in de finale naar 2093. Maar dat is nog altijd net meer als het tweede plak. Alles of niks, denk ik. Ek voor hem geldt dus alles of niks in de finale hier in Zegveld. Van het Nederlands record. 22 meter en 1. Hij had het vaker die in de laatste sprong. Kender het Joert. Toch nog wel meer dan een meter verder. Ja, hij had hier zelfs wel eens 22 meter sprong, maar dat weer een unicum op nota. Hoe gaat Jaco de Groot om bij die druk? De Hollandse titel rekken er al kwijt om Wilco van Amerongen. Laatste finale sprong van Jaco de Groot. Hij moet werk corrigeren, hij moet werken. Hij pakt vol hichten, maar hij helpt het net. En dan is echt daar al een grote verrassing in de maak. Hij wint hem in elk geval net. En er komen nog 3 leppers waarvan er 2 onder hem staan die hem nog in Helly kennen. We weten nog zeker dat Jaco net op het podium komt. Ja, Femke Rispens. Maar ik zou nog de hebben nog wel een Fries in Nederland record hebben natuurlijk. Nou, te pakken. Femke Rispens. 16 meter, Die laatste hier bij de Famkes. Ja, eerst nog even Roy Velers, want dit is de nieuwe Nederlandse kampioen bij de jongens. En die verzinnen het vanzelfs even de aandacht hiervoor. 8,50 meter, een prachtig nijpersoonlijk record. En zijn eerste Nederlandse juniorentitel. Is hij nog niet echt hoog. Nee. Hij moet nog een beetje groeien. Nou, hij kan alleen maar beter worden als je dit nu al spreekt. Femke Rispens. Fantastisch. Kent Femke Rispens de titel nog meer glans aan? Laatste sprong. Nee, komt niks meer bij. Maar daar verhoor ik niks aan. Femke Rispens sluit haar Famkes carrière af. Nee, het goud op het FK. Nou, ik met de gouden medaille op het Nederlands kampioenschap. Mijn keurige sprong van 15 meter zon. Ja, en dan doet die afstander gewoon net zo volle tijd. Die titel telt natuurlijk aan alle kanten. En dan ben er nog maar een paar die nog in actie komen. 3 vrouwen nog. We krijgen nog 3 junioren. En we krijgen nog 3 senioren. Maar ik moet eerlijk zeggen, Freek, na de sprong van Jaco is er natuurlijk van Walter bij mij al wel een stukje spanning bij de topklasse. Omdat de kans dat er nou nog hier de 21, 22 voor Riaan Baas is, net zo groot is. Je weet het nooit, het kan, maar de kans liep het net zo groot meer. Riaan Baas liep het op koers voor die titel. Zo is het. Ja, Freek Kramer die moet haast een hele meter oers in per jaar heen, hè. De seniorenjaar, daar leek het misschien. Nou docht hij vaker spectaculaire dingen, maar dat is wel een hele object. Hè? Ja, Wilco van Amerongen die maakt ik zo goed als een persoonlijk record springen, maar dat stiert maar 1 centimeter verder als die 21, 22. Die wist hij altijd wel te winnen. Bij de junioren. De Friese titel lukte helaas niet. Eerst Freek Kramer. De titel bij de senioren is natuurlijk ook lekker. Had een heel degelijk NK-sprong. Flink aan de bak moeten voorbij die Wist de Germen naar het brons maar hem als enige Fries in de finale te leppen. Laatste finale sprong van Freek Kramer. Kan die nog een keer stunten? Zocht er wel weer heel goed uit, hè? Freek Kramer, daar gaat die heen. Jongen, die gaat weer richting. Misschien toch wel weer een nieuw persoonlijk record. Had inderdaad nog wel een topje bijgekund. Achter Nijpensioen hier die stok misschien nog wel langer kent. Ja, hij koert gewoon net verder. Staat inderdaad op beeld. Dan weer op. Ja. Ik denk zelfs dat er een vrij grote kans is dat het toch weer hoe die 2016 heen gaat. En dan springt hij hier toch een heel mooie NK. Maar zou hij in de buurt komen van het brons? Wilco van Amerongen had 2048 staan. Daniel Kluistra die bloed treden bij de junioren. Pakt dus een bronzen medaille. En ik denk dat hij daar heel tevreden mee is. Ja, en dan komt Freek Kramer tot 2023 en dat is dus net genoeg om het zilver te pakken. Jammer genoeg, maar wel een hele mooie wedstrijd met hem. En een mooie opbouwde wedstrijd, maar uiteindelijk net meer als het brons. Oh, en Marit van der Wallen redt het ook net. Nee,
drama voor Marit van der Wal. Want zij weer het seizoen 4 en 4 de beste vrouw. Maar kennen die er jammer genoeg net zien op het NK. En zij maakt genoegen nemen met brons. Ja, de twee ervaren polstokdames van de Polstokbond Holland, de Matadoren, samen goed voor 27 NK's. Ja, zij weten we dus nu al, Freek, dat er 4 titels in Holland blowen. Ja. Maar dat blijft niet zo als het ligt. Ja, we wisten dat ze gemiddeld goed weer, maar 4 titels vind ik wel, van de 4 vind ik wel een hele protte. Ja, we hier toch op wat meer hopen. Haar ultieme sprong wat ze in haar hoofd heeft verder. En ik wil een beetje verwachten. 43. Net ging ze nog wat te snel. 15,75. Te snel om echt afstand. Nou ja, het was alleen nog al de senioren, jongen. Dat hier goud, zilver en brons naar Holland. En ontknoping Bij de jongens hebben we zilver en brons. Ja, in de aanval op de 2093. En bij de junioren hebben we in elk geval zilver. Persoonlijk record van Wilco is De Famkes die moeten de eer een beetje redden. Daar is goud voor Femke Rispers. En brons voor Les van de Knaap. Ja, en bij de vrouwen zit er helaas net meer in als alleen nog een bronzen plak voor Marit van der Wal. Wat kan Wietsenauta in zijn laatste sprong? Eerst zullen we naar Wilco van Amerongen. Die leidt op brons. En daar komt niks bij, vrees ik, want hij gaat te vlug oer. Nee, brons. En dan is het zeker Rian Baas. Die wint hier het Nederlands kampioenschap. En dat is toch wel een kleine sensatie. En dat is een verrassing. Wietsenauta. In zijn laatste NK-sprong. Wietsenauta, wat doet Wietsenauta hier? Die gaat helemaal aan top door de stok en die gaat er. Oh! En die gaat ongeveer op het balsje. Maar ik weet net dat het verder is. Het zilder omspannen. Ik zit er Die had de sprong van zijn leven, maar ik vrees dat het er krijgt wat te Ik vlot zit er springt. recht voor, Freek. Ik zit er recht voor. Zijn Ja, maar baltje. leidt het balsje goed of net? Dat is altijd de vraag. Wij kennen het hier, wij net zien. Maar het scheelt net volle. Hij zet in ieder geval een fantastisch persoonlijk recorddeel. Dat kan het missen. Maar hier hij ietsje beter uit die stok kwam met dat laatste eindje, dan denk ik dat het er oerwest hier. Jongen, zet die hier dan alles op een kop. 2044. 20. Oh. Ja, die laatste centimeter, maar wat een geweldig persoonlijk record. Hij kwam nooit verder als 9 meter 9. Hij springt meer dan een meter erbij. En dan is dit zilver, een zilveren medaille met een gouden randje. Want dit weer natuurlijk een fantastische sprong van Wietsenauta. Ja, wat kan Dimfie van Rooyen? Oeh, die viert de spanning op, maar die helpt het net. En dan is direct de Nederlandse kampioen bekend. Want Wendy Helmers wint met een NK-record van 16,43 minimaal. Ja, ze hebben dus alle Nederlandse kampioenschappen ondertussen te pakken. Gelukkig in die finale ronde nog even die prachtige sprong van Wietsenauta. Je zo'n nog hoop je dat bij de junioren Reinier Overbeek er nog eens een keer een flink doorheen giet. Want Wietsenauta zit wel denken, och die 8 centimeter, dan wie ik nog Nederlands kampioen worden. Dus laten we hopen dat Reinier nog wat verder giet. Dan ga je in ieder geval dat gevoel net meer. Nou, ik denk dat er de sprong zelf waarom zie dat er excite van hoe ik nog maar even de voetjes uitstrekt. Neemt niks waar je dat het fantastisch weer. Nou, dit is de nieuwe Nederlandse kampioen bij de senioren. Rian Baas. Die let nog even zien dat hij heel goed in vorm weer. Maar hij is de verrassing hier. Met 21 meter 27 wordt hij de nieuwe Nederlandse kampioen en de opvolger van Anne Galema. Had jij in de toto staan, Johan? Nee hoor, heel veel niet. Ik kan me voorstellen, ja. Hij wist, Ja, krijgen we nog 12 sprongen te zien van de kampioen vanzelf. Van Reinier Overbeek en van Wendy Helmers. Ja, is wel haar beste sprong die ze ooit op het NK gesprongen heeft. Langs de zijkant. Reinier Overbeek, de nieuwe Nederlandse kampioen bij de junioren. Zijn laatste sprong van de wedstrijd. Weer een hele vieren. Uiteindelijk was het nog heel spannend, maar hij wint hem wel degelijk. Met die sprong van 20 meter 45. Een nieuw NK-record als eerste IS junior.
En hij verzint het eigenlijk die titel. Nu in zijn eerste juniorenjaar ook Nederlands juniorenkampioen noemen. En dan ben we er haast, Gerrit, want we gaan nog 1 sprong. De allerlaatste sprong op dit NK. Alle aandacht voor Wendy Helmers. Dit 19 meter 25. al weet dat ze Nederlands kampioen is. Dit echt al weet dat ze het NK-record in handen had nou. En dan moeder en dochter. En dus kan die heerlijk vrij uitspringen. Een moeder-dochter combinatie die allebei het goud van het Nederlands kampioenschap is. Ja, haar mem staat achter haar op een skans. Die in Verlina echt alles Nederlands kampioen. Kan ze het toch nog steeds na 2006? Dus daar zal toch wel wat geen overgang binnen. En het is ook het laatste jaar dat Arja Helmers als Arja Helmers. Ze giet zo goed, joh. Waar weet wat ze nog docht. En zij neemt dus afscheid. Nou ja, je kan relax springen nou. Voor haar dochter. En ze zit heerlijk in de wedstrijd. Wendy Helmers. Nee, zij neemt nog eens keer mij een weersprongje, maar het zal haar vast werden, want zij pakt de mooiste titel uit haar carrière hier in Zegveld. Mij een NK-record. Wendy Helmers, die wint bij de vrouwen. Ja, en dan giet het zo hard, Freek. Nou, we hebben alle kampioenen op een richtje. Hè. Dan bij de Famkes, Femke Rispers is de enige Friese kampioene. Met 15 meter en zo'n pakt zij de titel daar in haar lijst hier bij de Famkes. Prachtig mooi vanzelf. Bij de vrouwen hebben we nog correctie Wendy Helmers met 16 meter 43 en nee, kampioensrecord. Hier bloedt die titel daar in Holland. Bij de jongens, Roy Velers met zijn 18 meter 50, dat die voor hem een fantastisch persoonlijk record. Dus dat is denk ik een hele mooie titel. Dan bij de junioren Reinier Overbeek met zijn 20:45. Hij kent nog volle verder, maar het is een baas-boppenbaas. Maar dan maar wat te wietsen nou te gaan. Want die zet hier in de finale toch nog even een fantastisch persoonlijk record. Wat een sprong hier die. Ja. Dat komt zo nog, maar maak je er vast klaar. Ja, en dan pakken we die laatste klasse. En ja, eerlijk wijze, het is natuurlijk maar 21 meter 20. Rian Baas, de Hollander, pakt hier een hele mooie titel. Voor hem geweldig. Maar wij zien toch dat het hier verder koert. Vooral omdat al die kleppers hier aan de start staan. Omdat er de laatste tijd zo 4 sprong waard. Dat is er net van kwam. Maar daarmee is de titel van Rian Baas niet minder waardig. Nederlands kampioen is Nederlands kampioen. Tweede wordt daar Jacco de Groot met 20 meter 93. En derde Wilco van Amerongen met 20 meter en 48. Ja, en dan zit het officiële vierjaarsseizoen erop. Want het NK is de afsluiting van de competitie in Friesland en Holland. Er komen nog wat clubkampioenschaps achterom, maar geen grote officiële wedstrijden meer. En kunnen we zeggen dat we een heel mooi seizoen hebben met prachtige nieuwe records. En een verrassend Nederlands kampioenschap met 4 titels voor Holland en 1 voor Friesland. Vanuit Zegveld wil ik jou danken voor de aandacht. Jou worden verzocht om de site in de gaten te houden, want we zullen vanzelfs aanst importeren met verschillende prijswinners. Reacties helden, die komen letter alle keer op uw website. Voor nu prijzen we hier in Zegveld een eindhoorn. De kampioen die worden dadelijk huldigen voor het publiek. En wij danken jou voor de aandacht. En wat vierlap betreft, dus graag onttak hier. Inmiddels zie ik hier ook het muziekkorps lopen. Die gaan na afloop van de prijsuitreiking met Johannes spelen. Muziekvereniging Kunst na Arbeid, ik denk uit Zegveld. Zou zomaar kunnen. En die gaan er een mooie stukje van maken. Maar eerst dus de prijsuitreiking. Alle prijswinnaars dus binnen nu en inmiddels 8 minuten. Neem je plek in achter het podium waar je thuis hoort. Jammer genoeg. Ja, maar die eerste sprong, en ik dacht van nou komt er nog, hè? Ja, nee, de tweede sprong ik al mijn vinger tot over 7 minuten. Maar het plakje die wel goed, maar toen zie ik de laatste sprong Safel erin en toen lookte ik een gelijk stil. Maar het zit er nog wel in, maar het kwam er net helemaal. Maar wist al, was het nog dorst? Nou ja. Ja, ze gaat er ook. Ja. Ja, toch? Dat is wel eigenlijk wel mot, hè? Ja, zeker. Ik denk nou echt al god, nou Dan gaat er achter hier uitlijn. Dan kan je niet in één uur weer optrainen. Nee, dat denk je dan wel even, maar
Zelfs aan de eerkant. Maar als ik dan die eerste sprong zo, dan denk ik van, nou, dat komt gewoon, die Ja, afstand maar komt dan moet je gewoon. wel van het winter zorgen dat